de dominee en de pastoor die treden samen op als zangduo, wel te verstaan. Met liedjes uit de hippie-tijd met als thema peace, love en wat al niet meer. En ze zijn vanmiddag hier. Dames en heren, graag een hartelijk applaus voor de Holy Brothers. Waar ben alle bloemen bleun, die hier bloeiden? Waar ben alle bloemen bleun, van lang verleden? Waar ben alle bloemen bleun, is weer het land een groot boeket. Hoe is het al je begonnen? Henk Noten wie pastoor en ik wie dominee hier in Sint-Niek. En we dachten van, er komt een jeugddienst aan van beide kerken en wat zullen we doen? Nou, wij houden van muziek, beide. En we hebben als jeugdzonde die muziek van de 60er jaren. Daar maken we teksten op en we dachten, nou dat zal wel wat wezen. Dit ben wij in actie, in die eerste dienst, in die jeugddienst. Ja. En de dag gingen we in het kerken? Het dak ging er al. Ja, ze wist net wat ze hadden en wat ze zeggen. Dat is wel heel komisch, sommigen die tonen. Dit gaat echt net. Maar Heel bijzonder. toen ben ik nog in het Zelencentrum West. En daar hadden we een jongensvullend programma. Een soort revue. En dat slag hij in als een bom. Ja. Ja. Voorpagina van de Leeuwarden Kranten, nou wat wordt dan nog meer? Ja. Nou? Maar toen in dat gaande waar ben je er wat mee ophouden. Maar nu wil je hem eigenlijk weer een comeback maatje. Ja. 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 Het is een mooie dag, jacht valt op de waai. Heel Gods schepping jong zien lied. Loften binnenleid, viel zo frank en vrij. Als de wien om mij heen gaat. Ja, de vogels jongen, droesjen van de wind. Viel het in mijn longen, hij blaast mij het leven in. Het is ook een soort uitlaatklep bij wat wij verder dag in ons werk. Want ja, je bleef ook wel dominee, dus ik nog wel pastorale werk, bleef ook nog wel dwaan natuurlijk. En nou ja, bij die dienst van het werk is het ook goed dat je ze nog eens even lekker jongen kennen. Dus dat is als de diepste erover. Ja. En een beetje los. Beetje los. Helemaal Ja. los. Ja. Ja. Helemaal los zelfs. Helemaal los. Of je hebt hem naar beneden. Hij hebt naar Je hebt er naar beneden? Nee. En dat kent deze net, joh. Nee, hè? Oh ja, zo kent ik. Of materiaal te mee. Ja, maar dan ben je krijg je kabouter. Dat er, Dat mag net. nee. Oh, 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 oh. Oh, oliebal, mijn buik zit vol, hij barstens vol. Ik viel mij ziek en ben het zet, jouw meier warme kroek in bed. Oh, oliebal, mijn buik zit van, hij barstens vol. Man, als je meer hebben willen, dan neem je maar in. Goeie Christdagen en lokken naar hier.